maar het wordt bijna met de tennis. Ja. En dan. Zo in, prima. Nee, maar. Ik ga uitslapen en dan ik was slap. En nou ben ik gewoon rummelig eigenlijk. Ja, Robin.
Categorie vrij recent of ja, Dat is spannend, hè? Ja, het is al niet geworden. Let's go. Ah. Maar jij hebt dat toch geroepen van die outside? Nee. Maar wat verstand heb ik daarvan? Maar dat ligt op zijn Op de beelden van het zien. Voor de vloer heb je dat was. Ja, dat is wel live. Ik heb, ja, mama heeft dat drakje gezet en het is wagen. Dat is ook even een computer. In één keer. Op zijn werk komen dat ze dat spelletje goed doen, dat is ons wel een kleine. Het staat zo'n taal, hij heeft al een brief gestuurd. Kom aan, Niels!
Beginnen Niels nog een keertje, jongen. Niels! Ja. Ervaring.
Moet maar goed, we slapen. Nee, het is witte kousen met een blauwe en een rode streep. Uit de noorden. Andere pitcher, jongens. Gezien. Come on, guys. Dus jij kijkt naar de draaibal en ik kijk naar de pitcher. Ik dacht dat ik was. Je ziet er toch veel sterker uit als een pier. Nu is de wedstrijd. Ik dacht dat het linker. Ja, ik dacht dat het. Let's go.
Come on, lads. Come on, lads. Come on, then. Bring them home. Let's go, lads. Next set. Dit is goed, jongen. Goed bezig. Ja. Dat hoor je dan, ik zie dat. Goed is. Niels, kom maar, jongen.
Mooi! Maar ik laat ze staan. Niet van mij.
15-4 is, dan krijg je dan nooit dat
zowel die mannen van hun als die van ons moesten wel dit. Die moesten in uitslag dat